50 jaar in de horeca. En dat maken we niet elke dag mee. We hebben zelfs veel mensen hier binnen Avila. Zoals 10 hoppiehinden naar Avila, Trana Avila, die nog niet eens 40 zijn. Dus jij was al lang bezig toen die mensen nog geboren moesten worden. Naast me staat Itel, Cecilia. Meer dan 11 jaar in dienst bij Avila. 13 jaar, meer dan 11 jaar. En Itel, ik hoef niet eens iets te zeggen. Het is skerpie, na al die dagen nog. Veel mensen zouden jaloers zijn. Ik noem geen leeftijd, maar op die leeftijd er nog zo goed uit te zien. De dames zouden zeggen vitamine pavobo. Pero, tambe, met zijn energie, met zijn werklust, todo dia está un hombre hopi contento. Ja, en dat zijn wij ook. En dat wil ik allereerst een applaus vragen, gewoon voor zijn inzet en zijn dedication. Voor mij, het is echt spannend vandaag gekregen, want iedere dag zeggen dan meneer Kok, een paar dagen meer. Ik zeg, ja, rustig uit ook. Ik ben blij. Met Avila, ik wil zeggen, mevrouw Muller is het niet hier, maar gegroeten van mij, alsjeblieft. Meneer Kok, mijn chef. En die andere collega van mij, mijn grote vriend Mike, pastoor. Dankjewel voor alles van Avila. Dat was een plezier. Dank je. Stars of the Industry Special Recognition 2015 awarded to Itel Cecilia. Through his certificate, this certificate, Chata extends its cordial gratitude and congratulates you for being a pioneer in Curaçao's hospitality industry for half a century. Getekend door mij, vandaag, Friday, July 24, 2015, for you, Itel.